Dan ook nog even dit. Gisteravond zat ik lekker voor de tv. Want op NPO 1 was het Pointer Jongerendebat. Een verkiezingsdebat gericht op jongeren. En vlak voor dat debat zag ik dit. We spelen De Slimste Mens natuurlijk met juryvoorzitter Paulien Cornelissen. Bij Caro en CV... Ja, Slimste Mens, gepresenteerd door Herman van der Zand. Nou, hartstikke leuk, doet hij goed. Maar 20 seconden later begon het debat en dat ging zo. Het Pointer Verkiezingsdebat. Met Mandy Wolkens en Herman van der Zand. Ook weer Herman van der Zand. Hij is overal. Herman in een debat, Herman in De Slimste, Herman in de zon op een terras. Leest in het AD dat hij op televisie was. Nou, dat verkiezingsdebat sloten ze zo af. Dit was het eerste Pointer Verkiezingsdebat... waarin we de stem van de jongeren luid en duidelijk hebben proberen te laten horen. Ja, dankjewel voor het kijken en dank voor alle reacties thuis. En dan gaan we straks naar De Slimste Mens. Ja, heel veel plezier bij De Slimste Mens. Dag. Ja, heel veel plezier met mezelf. En inderdaad, direct daarna... Van harte welkom bij De Slimste Mens. Ja, van harte welkom, want we hadden hem toch al 30 seconden niet gezien. Nou, daarna dacht ik, oké, ik ga ook nog even dat nog terugkijken. Dat is elke zondag op tv, zag ik. Ik zet het aan. Wie presenteert dat? Dit is ook dat nog met vandaag een enorme vliegenplaag. Ook daar nog. Oh. Herman van der Zand doet alles. En dat snap ik, want hij kan ook alles. Maar we moeten toch ook een beetje zuinig zijn op Herman. Want we hebben er maar één. En hij is zo leuk dat je hem alles wel wil laten doen. Maar is dat wel verstandig? Want je eet ook niet elke dag pannenkoeken. Dat is hartstikke lekker, maar je moet niet gaan denken dat het normaal is. Dan raken we verwend. Straks kijk je een keer tv en dan zet je de reunie aan of zo. En dan denk je, dit is helemaal niet met Herman van der Zand. Nou, dat vind ik niet leuk. Laat dan maar. Ik ben in het centrum van Amsterdam om Arjan Ederveen op te halen. Oké, slecht voorbeeld. Slecht voorbeeld. De reunie is nu ook met Herman van der Zand. Maar je snapt mijn punt. En nogmaals, het is logisch, want we weten dat hij alles kan. Het journaal presenteren, Studio Sport, met het mes op tafel... was allemaal leuker door Herman van der Zand. Maar dit is niet goed voor ons. We krijgen elke dag ontbijt op bed. Je wil niet dat we op een gegeven moment denken... Herman, ga van mijn scherm, man. Ik zeg, NPO. Wees een beetje zuinig op Herman van der Zand. Maar volgens mij zijn ze dat niet van plan. Straks na 1 vandaag met Herman van der Zand. Het NOS-journaal met Herman van der Zand. Gevolgd door De Slimste Mens met Herman van der Zand... met als nieuwe uitdager presentator Herman van der Zand... die het opneemt tegen Herman van der Zand en Herman van der Zand. En om 11 uur de nieuwe talkshow Herman. Herman van der Zand ontvangt spraakmakende persoonlijkheden... uit binnen- en buitenland. Met als eerste gast Herman van der Zand. Op NPO 2 is gelijktijdig het programma Herman in de Keuken... met Herman de Blijker. Nee, geintje, gewoon met Herman van der Zand. In Zandere tijden neemt Herman van der Zand ons mee naar het iconische jaar 1974. Hoe de geboorte van Herman van der Zand Nederland voorgoed veranderde. In Beste Zanders zingen Typhoon, Bente, Herman van Veen en Herman van der Zand liedjes voor Herman van der Zand. En in november terug op ZEP, het Zanterklaasjournaal. Herman van der Zand is kwijt. Lukt het Herman en de Hulpzand om Herman van der Zand op tijd terug te vinden? Presentatie, wat denk je zelf? Herfst bij de NPO. Zand erover. Ja. Oké. Dan nog even een vraag aan mijn publiek. Wie is er allemaal verkouden? Wat doen jullie hier? Als ik ziek word, dan hebben 5 miljoen mensen straks niks om te kijken. Oké, maar goed, jullie zijn niet de enige. In de herfst en de winter zijn meer mensen verkouden. En dat begint nu al. Hier, het aantal ziekmeldingen loopt hier en daar al op. Ja, bij ons ook. Ik hoor net dat degene die bij ons de filmpjes instart... ook ziek naar huis is gegaan. Kijk maar. Wetenschap, Meerte. En je hebt natuurlijk ook mensen die worden gewoon nooit ziek. Jaloersmakend is dat. Van die ubergezonde, altijd fitte, onuitputbare supermensen. Nick Schilder bijvoorbeeld. Hier, dat is die nu normaal, dit? Dan denk je toch als griepvirus toch ook van... nee, laat maar zitten, jongens, ik kijk even verder. En op deze foto was hij net 62 geworden. Kun je nagaan? Maar goed, Nick is zo gezond dat hij zelfs de inspiratie voor zijn nieuwe muziek in de sportschool vond. Hoe dat zit, ga ik aan hem vragen. Laat je horen voor Nick Schilder! Hallo. Wat fijn dat je er bent. Ja,
Zeker. Hoe gaat het met je? Even uitbuiken. Ja? Ja. Is het niet meer zoals op Wel die foto? gegeten. Nee, de sixpack is een two-pack. Oh, echt? Ja. Wat een teleurstelling. Ja, two-pack nou, dan was heb ook... ik geen zin meer in dit. Nee, oké. Hoe is alles lekker in Volendam? Volendam, dat ligt er nog. Ja. Ja. Goed daar. We hebben net de kermis achter de rug. En die heb ik overleefd. Daar ga je nog steeds gewoon full-blown heen? Ja, ik was er dit jaar... Ik sla ook wel eens over, maar dit jaar was ik er weer bij. En dat is maar heel mooi. Ja. Maar er zijn ook heel veel mensen van buitenaf. Dus je wordt ook veel herkend. Oh ja. Wat er nu gebeurde, voor het eerst eigenlijk... Normaal, als ik herkend word op straat al 17 jaar lang, is het... Hey, Simon! Ja. En ik had nu voor het eerst dat iedereen mijn naam wist. En ik dacht, ik ben echt... Hey, Nick! En ik dacht, ik ben echt na 19 jaar nu echt doorgebroken. Je bent ons als Simon. solo-artiest. Gefeliciteerd. Dankjewel. Officieel. Hier live op RTL 4. Ja. Je bent dus nu officieel solo-artiest. Gefeliciteerd. Je hebt een nieuwe EP uit vandaag, geloof ik. Ja, Hij klopt. heet Reflections. Ja. Dit is hem. En je bent een hele nieuwe weg ingeslagen. Want hoe zit dat? Wat is het voor muziek? Ik omschrijf dat zelf als singer-songwriter muziek. Want ik ben zo begonnen, echt met de gitaar op schoot... die ontvankelijk is voor elektronische invloeden. Maar ik zoek nog naar een kortere term. Ja, dit is niet echt een lekkere pitch nog. Een beetje langdradig. Nee. Maar het is meer dance, toch? Mag ik dat zeggen? Die invloeden zitten er zeker in. Ja. Wat wel zo is dat juist die single die ik nu uitbreng... weer iets anders is. Oké. Nou, lekker verhaal. Ja, dit is echt een hele slechte pitch. Nee. Nou, maar ik moet het misschien even uitleggen. Ik heb dus een paar nummers uitgebracht... en die zijn op radiofestivals gewoon heel goed ontvangen. Daar ben ik heel blij mee. En toen zei iemand tegen mij van... Hey, wanneer breng je weer eens zo'n lekkere dance track uit? En ik dacht, wacht even, nu zit ik alweer in een kader. Ja. En dat wil ik niet, want ik ben net begonnen... en ik wil gewoon dingen ontdekken. Dus ik heb nu iets heel anders gemaakt. Wel in dat dance tempo. Dus wel met dat 130 beats per minuut. Ja. Maar het is anders ingevuld. En wat is er waar van het verhaal dat je inspiratie hebt opgedaan in de sportschool? Nou ja, het is natuurlijk muziek die heel veel mensen, en ik ook, graag draaien tijdens sporten. Dus dat is echt in mijn hectische leven een van de weinige momenten dat ik echt veel muziek luister. Dus ik werd daar een soort van gebrainwashed al door Dus eigenlijk... EDM en door dat soort stijlen. Dus als je een andere hobby had gehad, als je darter was geweest, had je nu levensliederen gezongen. Toch nog. Precies. Wauw, nou, wat leuk. En wat vinden je fans ervan? Ze zitten er ieder op te wachten? Want die hebben toch 19 jaar lang iets heel anders gehoord? Ik had er was een vrouw. Toen ik heb vandaag een nieuwe clubtour aangekondigd trouwens. Maar voor de laatste clubtour die ik deed, was er een vrouw. Die kwam na de show naar mij toe. En die zegt, nou, ik heb echt je hele album geluisterd. En ik heb een kaartje gekocht voor je show. En ik heb de hele show gekeken. En nee, ik vind niks. Sorry. Het is echt gebeurd. Wat heerlijk. Ja, ik volg je al 17 jaar lang. Dat Nick Simon vond ik hartstikke leuk. Maar sorry, nee. En ik dacht, nou, die hebt wel echt je best gedaan. Wauw. En die kwam helemaal afscheid nemen. Ik kom, en dat zei ze letterlijk op het einde. Dus ik kom even gedag zeggen, ik kom afscheid. Mij zul je nooit meer zien. Tabé. Wauw, Ja. misschien zit ze te kijken. Zometeen de primeur van je nieuwe single... die een beetje dance is, maar toch weer anders. Ja. Die For You heet die. Ja, klopt. Maar we hebben het nu over dance en 130 bpm en zo. Maar je zei al, andere stijl. En je komt binnen met een banjo. Ja. Hoe zit dat? Nou, ik ben echt er ligt hier een helemaal... banjo op de er ligt grond. hier een banjo, dit is Ja. Ja, kijk, ik wilde dus echt even heel iets anders doen... omdat ik niet nu al in een hokje geplaatst wil worden. Dus ik dacht, Heel erg nou, dance dit. Ja. Echt, ja. Chesto loopt hier ook mee rond. Ja, klopt. Dus ik ben helemaal into de banjo. Dus Ja. het is het enige waar ik het nog over heb. En ik ben een en al banjo. Obsessed, helemaal banjo-obsessed. Ja, ik ben daar helemaal ingedoken. Dus het is eigenlijk waar ik het vind allerliefst over... Ik kan er de hele avond het over hebben. Ja, maar dat wordt voor het interview niet zo leuk, denk ik. Ja, weet je niet. Het lijkt me heel lastig om een heel interview over een banjo te houden. Probeer maar. Wat? Ja. Oké. Ja. 1 oktober is je single, komt uit vandaag. Ja, is wel toevallig, want dat is dus World Bluegrass Day. En bluegrass is natuurlijk de stijl waarin je heel vaak een banjo hoort. Hoe gaat het thuis? Thuis gaat het goed. Ik was had ik een mooi mijlpaal. 20 jaar samen met mijn grote liefde Kirsten. En ik heb nu nog een grote liefde in mijn leven. Ja, dat is dan de banjo. Dankjewel. Ja. Ik weet niet hoe leuk ik dit nog vind. Ik ben er klaar mee. Ik wil gewoon een keer een banjo vasthouden. Sorry, Ja, ik vind dat veel leuk.
Wat is het dezelfde stemming als Ja, gitaar? voor Nee, mij nu het is wel, anders, omdat hè? ik nog een soort beginner ben. Oh ja. Eerste liedje moet ik ooit leren. Nou, leuk. Goed, we gaan denk ik gewoon luisteren naar het... Ja, ik begin ook binnenkort trouwens, wil ik nog zeggen, een soort campagne op TikTok. Dat ik, mensen zeggen wel eens, yo, weet je toch, yo Arjen. Ja. En ik ga ervan maken dat het dan banjo, Nou, Arjen. ja. Ja, het gaat helemaal viral straks. Let maar Denk op. ik wel werken, ja. Ja. Alle jongsters in de zaal, dat wordt vet. Hey, we gaan Over het afscheid van Nick en Simon trouwens, wat leuk is. Ja. 12 april 2023 was het afscheidsconcert. Ja. En dat was dus precies 162 jaar na het begin van de burgeroorlog. De slag bij Fort Sumter, weet jij, Ja. als historicus. Ja, tuurlijk. En die burgeroorlog was heel belangrijk voor de banjo. Want die soldaten, die speelden in hun kamp dan heel vaak op de banjo. En dat was voor de popularisatie van het instrument heel belangrijk. Oké, Ja. we gaan naar Nick luisteren. Ja, waarom ook niet? We willen je heel graag horen. Loop alvast die kant op. ja. Neem je banjo mee, dan kondig ik je ondertussen aan. Ja, het is een liedje al dan niet in dance-stijl. Maar aangepast nu weer voor een nieuwe wending. Maar toch weer een beetje dance en met een banjo. Hier is met het nummer Die For You, Nick Schilder! If I count my blessings, I could only name a few. Some of them uncertain, and the other one is you. There's beauty in the hardship, referring from the pain. A light that keeps us moving through the fire and the rain. I would die for you. I wouldn't know how to live without your love. Oh, never let me go. Oh, I will fight for you through the highs and lows. Even when it falls apart, I know I'll never let you go. Never let you go. Never let you go. If the road gets darker, if the end is out of sight, if we made a wrong turn, we better make it right. In the endless winter, when the shadows overrun, I know you'll be the sun. I would die for you. I wouldn't know how to live without your love. Oh, never let me go. Oh, I will fight for you through the highs and lows. Even when it falls apart, I know I'll never let you go. Never let you go. Never let you. We need to fight through the highs and the lows. No matter where we go, where the troubled water flows, we stand our ground when the silence grows. 'Cause love is louder than the world, louder than the world we know. I'll never let you go. Never let you go. Never let you go. En dat was Nick Schilder, zijn nieuwe EP. Zijn nieuwe EP Reflections is nu uit. Dit was een show, dat was Nick, dit was Lubach, ik was Herman. Beste. Ook een leuk programma dit trouwens. Dank voor het kijken en graag tot morgen. Dag!